En vandaag gaan we het hebben over wat je kan doen als de hitte in je huis zit. Of wat kunnen we doen om de hitte misschien buiten te houden. En ik wil daar heel graag Els bij halen. Els van Kromburgge, welkom. Goedemorgen. Dag Els. Jij kent de kneepjes van de micro al ondertussen. Ja, inderdaad. Het zijn mooie dagen deze dagen. We hebben er lang op moeten wachten. Maar het kan snel keren, hè. Maar in elk geval, het is altijd leuk als het buiten warm is. Maar het is toch niet zo leuk als de hitte echt in je huis terechtkomt. Eerst en vooral, hoe komt het dat het zo warm wordt in ons huis? Wat zijn zo de belangrijkste aspecten? Ja, klopt. Zodra het aantal dagen na elkaar warmer weer is, zijn er heel veel woningen die na verloop van tijd toch wel een beetje omgeschapen worden tot kleine sauna's. Zeker boven. Ja, voilà. En dan is het toch wel beter om te voorkomen dan te genezen. En om dat te kunnen voorkomen, moeten we uiteraard weten hoe komt het dat het zo warm wordt in onze woning. Nu, een eerste aspect is isolatie, uiteraard. Mm-hmm. Net als dat je in de winter je woning gaat isoleren om de warmte binnen te houden en de koude buiten, gaat isolatie ervoor zorgen dat die in de zomer de warmte juist buiten houdt en dat die woning aangenaam koel blijft. Maar een tweede, en dan een veel belangrijk aspect, is eigenlijk de G-waarde. Als de zonnestraling op het glas valt, zal een deeltje daarvan gereflecteerd worden en een deel zal via transmissie uiteindelijk zo de woning binnenkomen. Mm. Een laatste klein deel gaat ook eerst nog uit het glas geabsorbeerd worden en langs binnen en langs buiten terug afgegeven worden. Dus die G-waarde geeft eigenlijk het aandeel aan dat via die transmissie binnenkomt. En dat is een getal dat wordt uitgedrukt met een waarde tussen 0 en 1. Dus hoe hoger dat die G-waarde is, hoe meer warmte er in de woning zal komen. Als we bijvoorbeeld kijken naar enkele beglazing, die heeft een G-waarde van ongeveer 0,85. Oudere dubbelbeglazing, dus met een spouw waar nog lucht tussen zit, die heeft een G-waarde van 0,77. Nu, de huidige beglazing die we plaatsen in onze woningen, dus dubbele en trippelbeglazing, die zijn voorzien van een coating en een gas tussen die twee bladen. En die varieert dan die G-waarde tussen 0,65 en 0,5. Dus toch al aanzienlijk lager. Dus die waarde moet zo laag mogelijk zijn. Die waarde moet inderdaad zo laag mogelijk zijn. Daarom bestaat er ook effectief zonweer. De beglazing op de markt en die heeft zelfs een G-waarde van 0,3. Ja. Nu, voor je denkt van ja, ik ga vlug al mijn ramen vervangen door die zonwerende beglazing, want 0,3, dat ziet er inderdaad fantastisch uit. Mm-hmm. Je moet ook wel rekening mee houden, dat heeft als nadeel natuurlijk in de winter, dat dat ook de zonnewarmte dan tegenhoudt. Want in de winter, als de zon laag staat en ze schijnt binnen, dan wil je daar echt wel kunnen van genieten, van ja, de gratis verwarming. Dus je moet echt wel zien dat je daar een beetje de gulden middenweg zoekt. Dus die zonwerende beglazing is echt wel interessant voor als je een gevel hebt met een groot glasoppervlak op het zuiden. Ja. Ja. Daar kan je dat perfect toepassen. Ik heb dat inderdaad en ik heb deze winter mijn ramen langs de achterkant aan mijn huis vervangen. En het is een enorm verschil. Ja. Ik kom de laatste dagen binnen en ik was gewend dat het een oven was en ik was heel aangenaam verrast. Ja, ja. Inderdaad. Dus het maakt echt wel een verschil. Die G-waarde is echt een heel belangrijke factor. Dus als je je ramen gaat vernieuwen, de meeste mensen kijken enkel naar de U-waarde van de profielen en van het glas omwille van de premies, maar vraag zeker aan de leverancier ook eventjes de technische fiches van die beglazing op en wat de G-waarde is. En dan, zoals je zegt, afhankelijk van welk raam op welke plek van je huis, de noordkant, is dat misschien veel minder belangrijk, maar als je zo'n mooie grote zuidelijke glaspartij hebt. Ja. Wat kunnen we dan nog allemaal doen om te vermijden dat de hitte er helemaal binnen inkomt, zeg maar? Wat zijn de tips en tricks daar, Els? Ja, sommige mensen denken van ja, ik ga een raamfolie plaatsen, want uiteindelijk, ja, dus die huidige beglazing die zijn voorzien van een coating. Er zijn raamfolies op de markt die je zelf eventueel kan aanbrengen. Er zijn ook aannemers die dat voor jou komen doen. En zij hopen daarmee hetzelfde effect te bekomen als ja, de huidige beglazing. Nu, je moet daarmee een beetje opletten, want als die raamfolie niet correct is aangebracht geweest, dan kan die schade aan je glas veroorzaken. Dus daar moet je echt wel mee opletten. Dus want niet elke folie is geschikt voor elk type beglazing. Okay. En daarnaast staat er ook op die folies, er wordt een ijs, stel bijvoorbeeld, de folie kan zoveel procent warmte tegenhouden. Nu, die zijn niet allemaal getest geweest in labo's, dus dat is ook helemaal geen zekerheid dat je die effectief zal behalen. Ja. Dus het is veel interessanter om eigenlijk naar zonnewering te gaan kijken in plaats van de folies. En bij die zonnewering, daar heb je dan ook weer heel veel opties uiteraard.
Gordijnen dus bijvoorbeeld. Gordijnen zijn een optie. Dat is binnenzonnewering, zoals wij dat noemen. Dus iedereen, de meeste mensen hebben eigenlijk wel zonnewering in huis, want de meeste mensen hebben inderdaad gordijnen. Ja. Of zo'n Velux, ik weet niet hoe dat heet. Ja. Of van die lamelletjes en dergelijke. Ja, inderdaad. Dingen. Dus alles wat eigenlijk langs de binnenkant, langs het raam hangt, is eigenlijk een vorm van binnenzonnewering. Ja. Nu, het probleem bij binnenzonnewering, dus zodra de zonstraling op het glas valt, zal een deel via transmissie doorkomen en die warmte gaat uiteindelijk vast komen te zitten tussen het glasblad en de binnenzonnewering. En na verloop van tijd, met vertraging, zal die warmte toch ook nog altijd binnen afgegeven worden. Ja. Dus als de zon maar een korte periode op het glas invalt, is zo'n gordijn of binnenzonnewering eigenlijk nog wel rendabel in die zin van die zal wel opbrengen. Mm. Maar zodra dat die zon echt wel een paar uur per dag op die beglazing staat, dan gaat uiteindelijk de woning nog altijd verder opgewarmd worden. Dus, en dan is het beter om buitenzonnewering te plaatsen. Want wat gebeurt er bij buitenzonnewering? Die zonnestraling valt op de zonnewering, zal gereflecteerd worden. En een deel zal uiteindelijk toch nog via die zonnewering toch nog op het glas vallen. Ook daar wordt weer een deel gereflecteerd. En ook weer een deel via transmissie binnenkomen. Maar de aandeel dat is zoveel kleiner. Mm-hmm. En dus uiteindelijk zal buitenzonnewering veel effectiever zijn. En een buitenzonnewering, dan denken we aan een luifel. Heel veel mensen hebben eigenlijk rolluiken. Dat is ook eigenlijk perfect buitenzonnewering. Nu, het laaddeel van rolluik is, je doet het toe en het is donker in huis. Dus dat is, eigenlijk is dat de perfecte zonnewering, maar ideaal in slaapkamers bijvoorbeeld. Zuidelijke landen hebben niet voor niks allemaal die luiken, hè? Ja, inderdaad. En dat doet heel veel. Dus rolluiken om te sluiten, die zien we bij ons niet veel meer. Bij oude boerderijen bijvoorbeeld. Dat is wel mooier. Het is inderdaad heel mooi. Maar dus bij ons zien we tegenwoordig de gewone rolluiken. Dus voor slaapkamers ideaal, maar beneden in de living en dergelijke wil je het uiteraard niet zo donker hebben. Dat is een heftige keuze. Ja, inderdaad. Dus dan is het misschien interessanter om naar een doekzonnewering over te gaan. Ja. Die doekzonneweringen, daar heb je ook gigantisch veel keuzes weer in. Alle kleurtjes van de regenboog zijn beschikbaar. En dus voordat je eigenlijk gewoon denkt van ik ga gewoon een leuk kleurtje kiezen, ook hier weer, vraag de specificaties op. Want ook al die doekzonneweringen, die zijn wel uitgebreid getest geweest in labo's. Mm-hmm. En die zijn allemaal getest geweest op hun reflectiewaarde en die transmissiewaarde. Zodanig dat je daar een goede keuze kan maken. Maar dan ben je toch snel veel geld kwijt, hè, Els? Want dat is op maat gemaakt, hè? Dat is inderdaad op maat gemaakt en het kost wat geld, maar het werkt ook. Ja, het werkt ook. Oké, belangrijk. Ja, voilà. Zijn er misschien andere manieren? Ik denk aan bepaalde beplanting die je kan doen. Want een boom geeft letterlijk ook veel schaduw als je eronder zit. Dus kan dat ook jouw huis in zekere zin in de schaduw zetten? Een boom is zeker en vast ook een optie. Nu, het nadeel van een boom is, als je die nu plant, het duurt enkele jaren voordat die groot genoeg is natuurlijk om de schaduw te werpen. Maar inderdaad, in de zomer zijn de blaadjes ideaal eigenlijk als schaduw. Ja. En in de winter, als de blaadjes er niet meer aan hangen, komt het zonlicht, de zonnestraling er wel door. Nu, als je echt schaduw wilt werpen, kan je ook bijvoorbeeld een luifel plaatsen aan boven het raam. Mm-hmm. Want zoals ik daarnet zei, die buitenzonnewering, die heeft ook wel een aantal nadelen. Bijvoorbeeld, stel je hebt het schuifraam en je plaatst daar die zonnewering, die doekzonnewering. Meestal is die bediend met een sensor. Dat is toch de meest interessante manier om die met een sensor te laten bedienen. Je bent binnen, de sensor werkt en zegt van de doekzonnewering naar beneden, ik kan niet meer naar buiten gaan. Mm. Omgekeerd, stel dat je buiten bent en de zonnewering gaat naar beneden, dan ben je eigenlijk buiten gesloten. Dus dan is het misschien beter dan zo'n raam bijvoorbeeld een luifel te plaatsen met van die uitknikkende armen. Wat je daar moet wel opletten is die luifels, die hangen niet perfect in het vlak van het raam, zoals wij dat als energiedeskundigen dat noemen. Dus die hangt boven het raam. De zon draait. Op een bepaald moment kan die ook weer terug de zon net onder de luifel doorkomen. Dus je moet die luifel wel zo plaatsen, links en rechts van het raam, ruim genoeg dat die schaduw ook bij draaiende zon kan blijven geworpen worden eigenlijk op het raam. Belangrijk om daar goed advies over in te winnen, hè? Ja, maar meestal als een expert laat komen om die te plaatsen, want uiteindelijk, je kan dat eventueel misschien wel zelf plaatsen, maar ik denk dat het toch wel interessant is om een expert te laten komen. Die weten wel wat dat ze moeten doen. Mm-hmm. Nu, zo'n luifel, misschien zie je dat niet graag. Heb je liever een terrasoverkapping? Dat is ook bijvoorbeeld een optie. Die terrasoverkappingen die zien er ook echt heel mooi uit. Je waant je daar ook op het zuiders terras meestal, want die zijn dan bijvoorbeeld voorzien van lammelletjes die beweegbaar zijn. Ja. En die kan je dan open of toezetten, afhankelijk of je schaduw wilt. Die kan je ook laten groeien dan, hè? Ja, inderdaad. En de laatste optie bijvoorbeeld, wat ik ook nog eventjes wil aanhalen, als je dan toch bijvoorbeeld je ramen vervangt,
kan je eigenlijk voor de ramen op de zuidgevel die voorzien van uitstekende delen. Dus dat is eigenlijk dan de vaste zonnewering. En zo'n uitstekend deel, dan moet je dan voorzien dat dat net lang genoeg uitsteekt, zodanig dat de zon, als die in de zomer hoog staat, dat die schaduw kan werpen op het raam, maar dan weer in de winter er net kan onderdoor schijnen. Ja. En zodanig dat je dan eigenlijk toch terug kan genieten van de zonnewinsten in de winter. Okay. Best wel wat opties om de zon buiten te houden. Ja. Als het dan toch binnengekomen is, al die hitte, wat kunnen we dan doen? Toch nog eerst één dingetje nog, want je zei daar juist ook van groen. We kunnen ook nog andere dingen van groen gebruiken. Dus boom bijvoorbeeld. Naast de bomen kunnen we bijvoorbeeld ook beplanting tegen onze gevel laten groeien. Dat helpt. Ook wel heel interessant om de zuidgevel bijvoorbeeld te voorzien van klimplanten. Waar moet je daar wel bij opletten? Eerst eventjes nakijken, is je gevel in voldoende staat eigenlijk? Want bijvoorbeeld, klimop bijvoorbeeld, dat is wel vrij agressief. Dus als de cement niet meer van de beste kwaliteit is, laat dan eerst de gevel aanpakken. Maar dus klimop is eigenlijk bijvoorbeeld, of andere klimplanten gewoon in het algemeen, zijn eigenlijk ook wel heel interessant. Want wat gebeurt er? Dus als het warm is, gaan die planten het vocht laten verdampen. En die verdamping die zorgt ervoor dat je gevel eigenlijk echt een verkoelend effect krijgt. Dus ook daardoor kan het veel frisser zijn in je woning. En een tweede mogelijkheid met groen, bijvoorbeeld als je plat dak aan vervanging toe is en je wilt bijvoorbeeld isoleren. Mm-hmm. En dan kijk dan eens misschien of er een groen dak van mogelijk is om dat ervan te maken. Want ook daar, die planten zorgen weer uiteraard voor die verkoeling, door die verdamping. Als je dan kijkt, bijvoorbeeld een gewoon plat dak met een zwarte bedekking in de zomer, die kan oplopen tot 70 graden. Ja. Dus dat is toch wel enorm. En terwijl een groen dak, daar wordt de temperatuur gemeten van 25 à 35 graden. Dus toch wel ook wel een mooie optie om te overwegen. Ja. En dan, inderdaad, de hitte zit binnen. Ja, wat gaan wat doen we doen? Dan? Een eerste optie is ventileren. Door natuurlijke ventilatie eigenlijk te gebruiken. In de energiedeskunde noemen dat free cooling, met een schone term. Uiteindelijk komt het er gewoon op neer dat je eigenlijk de nachtkoelte gaat gebruiken om je huis te doorspoelen. Dus wat ga je doen? Uiteraard een raam openzetten. Nu, als je maar één raam hebt, iedereen weet dat wel, als je van één kamer één raam openzet, je gaat misschien af en toe wel wat frisse lucht voelen, maar over het algemeen gaat dat niet het grote effect geven. Dus je kan dus eigenlijk beter twee ramen tegenover elkaar openzetten, zodat er echt iets goed kan doortochten. En wat een betere methode is, eigenlijk een schoorsteen-effect creëren. Dus twee ramen boven elkaar, of meerdere ramen boven elkaar openzetten. Want warme lucht, die stijgt. Dus die koude lucht komt beneden binnen en de warme lucht gaat boven terug naar buiten gestuurd worden. Als je een hellend dak hebt met bijvoorbeeld dakramen in, zet die gewoon open. En dat is eigenlijk ideaal om al de warmte terug buiten te krijgen op het moment dat er een klein beetje wind ook is. Heb je een vrij recente woning, dan heb je meestal ook een ventilatiesysteem. Wat daar ook altijd de mogelijkheid is, meestal is er een knopje aan om handmatig dat eventjes op volle kracht te zetten. Dus ook 's nachts kan je dat dan gewoon de knop opzetten, volle kracht, of eventueel via de app te bedienen tegenwoordig ook. Dus dan gebruik je eigenlijk gewoon ook weer de ventilatie om al de warmte eigenlijk buiten te krijgen. In het geval van een C-systeem gaat die al de warme lucht gewoon buiten zuigen. In het geval van een D-systeem heb je naast die buitenzuiging van de warme lucht ook nog eens de toevoer van de koele lucht. En als laatste optie is de airco uiteraard. Heel Vlaanderen is misschien wat overdreven, maar je ziet toch al aan veel woningen airco hangen tegenwoordig. Dus daar heb je ook dan verschillende opties. Een mobiele airco of de vaste airco. Ja, mobiel is echt iets dat je bewegend in stopcontact steekt. Ja, dat is eigenlijk de airco die je van kamer naar kamer kan verplaatsen. Daar ben je eigenlijk het goedkoopste mee af. Met 200 à 800 euro heb je eigenlijk al een mobiele airco in huis. Nu, er zijn wel nadelen uiteraard aan die dingen. Die maken verschrikkelijk veel lawaai. En ten tweede, je zit dan met die darm die je door het raam moet steken. Ja, je moet ermee wegraken. Ja, inderdaad. Ja. En meestal, sommige mensen zijn handig om daar dan een systeem voor te maken dat ze in het raam kunnen plaatsen. Maar de meeste mensen hangen die gewoon eigenlijk buiten door het raam. Ondertussen komt de warme lucht. Het is geen zicht. En ondertussen komt de warme lucht ook terug mee naar binnen. Vliegen, muggen misschien ook nog eens erbij. Dus ik heb er heel goede anti-muggen producten voor Elsa in de aanbieding.
Ik weet ondertussen al alles. Ja. Dus ja, dat is wel een goede oplossing. Als dat maar voor een paar dagen per jaar is uiteindelijk. Maar als dat langere tijd nodig is, is het nuttiger om al naar de vaste airco. Mijn persoonlijke verlichting komt van zo'n ventilator. Maar dat is ook heel relatief. Want die, ja, die verplaatst uiteindelijk alleen maar de lucht. Ja. Even warm als... Ja. Dat is echt een gewone ventilator die verplaatst alleen maar de lucht. Dus die gaat nooit koelen. Nee, dat koelt niet. Dus inderdaad, dan is het beter om direct aan die vaste airco te gaan. Die is al iets duurder. Voor een 2.000 à 3.000 euro ben je gesteld met één buitenunit en één binnenunit. En dan afhankelijk van bijkomende binnenunits moet je er toch nog wel een 400 à 500 euro terug bijtellen. Maar die heeft dan weer als voordeel minder lawaai uiteraard. En het rendement ligt veel hoger dan een mobiele airco. En als je een vaste airco wil plaatsen, wat heb je dan nodig? Dan heb je ook een manier nodig om naar buiten toe een bepaalde buis te... Nee, dus de buitenunit zorgt eigenlijk voor alles. En de binnenunit die stuurt alleen maar de koude lucht binnen. Dus je kan in eender welke woning ook een vaste airco installeren? Ja, sowieso. Ja. Ja, inderdaad. En het voordeel van zo'n vaste airco is nog eens dat die eigenlijk ook kan opwarmen. Dus in de winter en in het tussenseizoen kan je ook nog als bijkomende verwarming gebruiken. Dus als je dan zonnepanelen hebt en in het tussenseizoen schijnt de zon net voldoende, heb je misschien zelfs gratis verwarming. Ja, hoe dan ook zijn de meeste opties wel een investering. Ja. Het is toch wel... Het is altijd een investering, maar als je op lange termijn nadenkt, is het toch altijd wel nuttig om heel veel zaken te overwegen die we net besproken hebben. Ja, en als het warm is, is het hier warm. Ja, de laatste jaren. Dus dat zal niet verbeteren, vrees ik. Nee. Oké, Els, merci. Misschien tot de volgende keer. Ja.